Deze week in Limbourgeois. André Rieu leest het Groots Maastricht dicté voor. Na een onderbreking van 2 jaar organiseert Stichting Veldeke Maastricht weer het Groots Maastrichts dicté. En dat wordt dit jaar voorgedragen door niemand minder dan André Rieu. Ekelreis Amsterdam-Maastricht. Het was in de zomer van 1949 in Amsterdam tot ik besloot Maastricht te ruimen. Het is zoete, warme zomer daar in het hartje van Amsterdam. En ik zwemde iedere dag op mijn 31ste een paar rondjes door de stad. Na 2 jaar ken het weer, hè? Dat is toch een fijn gevoel, denk ik. Nou, dat is een fantastisch gevoel. En zeker op deze manier. Hè. We wisten al 2 jaar dat André het dicté zou voorlezen, dus we zaten in spanning. En het is niet goed gelijk, hè? Nee. In Den Haag gelijk altijd alles goed, maar in Maastricht blijft het geheim. Het is toch mooi dat hem zich als persoonlijkheid wil inzetten voor het Maastrichts dialect te behouden en te promoten. Daar zijn we heel erg blij mee. Want hij deed dat niet alleen in Maastricht, hij deed dat wereldwijd. Hè. En dat is echt fantastisch. Veldeke Maastricht is daar heel erg blij mee. Het zou niet heel lang duren, dan zou ik als klein bokkenmakker geboren worden. Sinds hadden zich edels tussen mijn Amsterdamse en de Haarlemse genen toch ook een paar Maastrichtse verstoppeld, want ik drukte toen al de vaan in een Maastrichter neer te zien. André, we wisten dat Maastricht uiteraard een enorme plek in je hart heeft, maar de Maastrichtse taal dus ook blijkbaar. Jazeker, ja. Ik ben weliswaar een import Maastrichtenaar, dat is gewoon. Ik ben hier geboren, dus ik ben een Maastrichtenaar. Ik heb het pas geleerd van Marjorie. Toen ik 24 was, toen was ik bij haar. En toen zei ik zo, het gaan we eens leren. Ik zal je een goede tip geven. Je begint met alles half zo langzaam. Dan ben je al halfweek en dat is zo. Oké, dus zelf toes niet in het Maastrichts opgevoed? Nee, helemaal niet, geen woord. Nee, dat was bij ons toen mijn pa was uit Haarlem, mijn ma uit Bussum. Ja. Dat kent ze niet veel. Nee, de wijsvrouw, daar heb ik echt de eerste klanken van gekregen. En de kinderen vervolgens, hebben er uw kinderen wel in het Maastrichts opgevoed? Ook niet, half. We hebben wel verpraten doorheen, toes. Dus onze zoons die verstaan het allebei, spreken het ook. Maar onze kleinkinderen, dat vind ik wel zo vreemd. Die hebben op Sint-Pieter op school gezeten en de ganse school spreekt Hoog-Hollands. Ja. Spreekt geen mee? Ik denk van de telefoon. Ja. Ja, van TikTok en YouTube en zo gaat allemaal. Die spreken allemaal Engels en Hoog-Hollands. Geen spreekt meer Maastrichts. En dat vind ik wel heel zin, vandaar dat ik dit... Dat is de motivatie om vandaag hier onder andere dicté voor te lezen. Ja, omdat muziek en taal verbindt de lui. En als ze dialect kunt spreken, dan kunt ze heel veel gemakkelijker andere talen leren. Dat is bewezen. Dus ja, ik vind het leuk om dat te doen. Stiekem stak ik met de peer op zich een busje in de streek te zoeken. Gelukkig waren hun daar hele hubben. En dan wordt de dirigent van het Maastrichts Stedelijk Orkest. Ik sprong een gat in het vruchtwater. En wat schrik beviel me meer op de dak van de verhuis naar Maastricht. Ja, als journalist moest je uiteraard goed Nederlands kunnen schrijven, maar wie gaat het met het Maastrichts? Dat is een flinke uitdaging. Ik ben ooit door Els Ottenheim van Veldeke gevraagd van hey, doe als journalist, je moet dat makkelijk kennen. En ik heb ook echt een liefde voor het dialect. Maar ja, je hoort het al, ik kom eigenlijk uit Borren. Ja. Gewoon wel 15 jaar in AMI. Maar dat maakt het wel lastig. Ja. Dus ik ben ook de hele tijd tijdens het dicté ben ik aan het omrekenen. Hè. Dat is al wie Geert dingen zegt. Ik heb dingen met mijn e. Nee, andersom, die ik met een i zeg, die zeg ik hier met een a. En dus ben de hele tijd tijdens dat dicté ben ik aan het schrijven. Wiskundige berekeningen. Wiskundige berekeningen maken. En dat maakt het wel lastig. Maar op zich wordt dit wel een dicté wat enigszins te doen wordt. Het wordt moeilijk. Nou, ik heb gewoon maar opgeschreven wat ik huurde. Door er al vele jaren met? Of wordt het, Nee, dit is de eerste keer. André heeft me gevraagd om eens met te doen. En van tevoren best ik nerveus. Want we spreken het wel, maar schrijven is een ganz ander verhaal. Maar gelukkig
Kinderen een goeie Maastrichtse wijsvrouw, die de zorg voor dat dikke meisje leren van haar overnam. Met mij bleef het krankelijk, zodat die wijsvrouw jarenlang voor mij bleef zorgen. Van haar leerde ik mijn eerste Maastrichtse woordjes. Sie verwende mich het slok. En zo leerde ik niet alleen de smaak, maar ook de uitspraak van Bestilkes, Suzunkes, Mettakes, het Schroepstek, Chrissiewater, Peperkokenmannekes en het toetsnetsels. Maar 3 fouten in het dicté. Ja, maar en die zich wil verbeteren, is 3 te veel. Wie wordt het qua moeilijkheidsgraad? Ik vond het niet makkelijk of niet lastig. Maar ik dan al 15 jaar met. En ik moet zeggen, dit jaar was het goed te doen. Wordt het extra speciaal dat André het voorlas? Ja, dat vond ik fantastisch. En zeker ook dat Marjorie het dicté gemaakt heeft. En André heeft dat geweldig gepresenteerd. Ja, dat is een ambassadeur voor de stad. En tot er dit ook nog omarmt, ja, dat is geweldig. Marjorie heeft ook een belangrijke rol hier in het dicté gespeeld, hè? Marjorie heeft het geschreven, ook voor de pandemie. Dus al die tijd moest ik het geheim houden. Ja. Ja. Ze kennen eigenlijk heel goed Maastricht, ze kunnen het ook schrijven. Ze schrijven ook al mijn teksten op de bühne. Dus alles wat ik daar stond te zeggen, dat lijkt alsof het van mij komt. Dat komt allemaal van Oké, ik gooi er mijn zijsje overheen, maar de ideeën komen allemaal van haar. Het jaar loopt op zijn einde, maar de komende 2 maanden staat nog op de planning volgens mij. Ja, heel druk. Ja, we gaan nu naar Israël, dan naar Lissabon, dan gaan we naar Bratislava, Wenen, Ljubljana, ik weet het allemaal uit de kop, Sofia nog. En dan komt het Mac. Terug in het Mac. Eerste concert, ja.